Ja, er zijn beperkingen voor Surinamers. Beperkingen vind ik wel. En het zijn dingen die, als er politieke wil is, wel opgelost kunnen worden. Kijk, ik hou van reizen. En met het Nederlands paspoort kan ik bijna overal binnenkomen. En daar waar ik een visum nodig heb, heb ik hem binnen 24 uur. Kijk maar wanneer, ik weet niet, wat voor nationaliteit heb jij? Ik? Ja. Oké, Barkie Procensu. Je wil naar Nederland komen, iemand moet je een uitnodiging sturen, iemand moet garant voor je staan. Of je moet aantonen dat je een x-bedrag op een bankrekening hebt. Je moet een hotelboeking hebben. Je moet zoveel hebben als Surinamer om naar Nederland te komen. Het land waar we zoveel verbinding mee hebben. We hebben een verleden met Nederland, hè? Maar toch. Ja, Isabi? ja. Maar goed, dat is politiek. Mijn politiek, Sani, was even. Ja.